Het statuut van het Koninkrijk bestaat vandaag 70 jaar. Koningin Juliana tekende het op 15 december 1954 in Den Haag. En dat document moest voor gelijkwaardigheid zorgen tussen Nederland, Suriname en de toenmalige Nederlandse Antillen. Aan het hele Koninkrijk is het daarom vandaag Koninkrijksdag. In Nederland is het niet zo bekend. Op Curaçao is dat wel anders. Er wordt van alles georganiseerd. Het leger en de kustwacht laten zien hoe ze Curaçao beschermen. Mede mogelijk dankzij het statuut. Voor onder meer de gouverneur van het eiland is het reden tot trots. Die viering opvatten als onze toekomst qua waarborgen met defensie, waarborgen met onze nationaliteit. Dat is eigenlijk de waarde van het statuut en daarom vieren we. Maar voor anderen is het juist een moment om kritisch na te denken. Zij voelen die gelijkwaardigheid niet altijd. Wat de minister van Defensie en de minister van Buitenlandse Zaken bepaalt in Den Haag, mede onze verantwoordelijkheid volgens het statuut. Het is een band zoals een ouder en een kind. En op een gegeven moment moeten de kinderen volwassen worden. Zij vinden dat het statuut na 70 jaar wel een moderne blik kan gebruiken.